Een bijzondere visite van groep Zoon van CBS Het Fundament in Haarlem. Daar is die van de morgen de Spacebus van Squalle. Een initiatief om squalbaan warm te maken van de ronde en techniek. Nou, ons doel is eigenlijk om zoveel mogelijk kinderen de Spacebus te laten ervaren. Want we willen eigenlijk dat alle kinderen en het liefst eigenlijk ook volwassenen gewoon doorhebben hoe fragiel de aarde is. En dat we eigenlijk met z'n allen heel zuinig moeten zijn op onze aarde. En dus eigenlijk allemaal ambassadeur van planeet aarde willen laten worden. Wat voest je ervan? Ik vond het wel heel leuk en we zagen ook al je dingen om je zinnen en het liep heel echt. Wat hast je al eens, jongen? De manen, sterren, de hele aarde. We zijn rondom aarde west, dus dat was wel heel leuk. Gewoon een beetje raar, want de viel dus gewoon trillingen. Ja, en het was echt heel prachtig. Het lijkt op een film. Echt, hè? Protters kwam binnen nog lang niet aan de beurt, dus het is heel bijzonder dat dit een Spacebus bij ons op Squalle is. Waar de band mee in aanraking komen met allerlei verschillende onderdelen vanuit de ruimte. Dus prachtig. Zelf letter de ronde in, liek als André Kuipers. Zit dat erin? Nee, ik denk het net. Dan doe ik nog wel wat leven wat oors.